En het volgende onderwerp gaat over ontwikkelingshulp, maar dan op 4 wielen. Klopt dat? Dat klopt. De heer Jacques van Duin, welkom Ja. aan de Ton. Geboren en getogen in de Maasbracht? Nee. Nee? Nee, maar ik woon er bijna 40 jaar. En waar bent u geboren? In Bilthoven. In Bilthoven. Hoe komt u dan vanuit Bilthoven helemaal in Maasbracht terecht? Ik heb altijd in het jeugdwelzijnswerk gezeten. Ja. Ik ben door het hele land gezworven eigenlijk wat dat betreft. En ik ben op een gegeven moment in Maasbracht op een schippersinternaat terechtgekomen. Daar ben ik hoofdleider geweest, locatiecoördinator en uiteindelijk met pensioen gegaan. Okay, heel veel mensen hebben in Maasbracht iets met de scheepvaart. Hè? Ja. Een Ja. binding, hè? Ja, klopt. Oké, dus u eigenlijk ook? Op Ik een ook, manier. alleen meer zijdelings. Wat doet u op dit moment nog in het dagelijks leven? Ik ben met pensioen. Lekker Ja. genieten van het leven, zeg maar. Druk. Druk, ja, druk. Dat is ik met een pensioen. Ja, Want daar gaan we het over hebben. Hè? ja, ja. U doet ontwikkelingshulp onder de naam Wheels for Africa. Klopt. Maar dat is geen doorsnee ontwikkelingshulp, hè? Dat is een speciale ontwikkelingshulp. Kunt u Ja. dat eens vertellen aan de mensen thuis? Ja, misschien in het kort. Ja. Ik ben in 2005 ben ik in aanraking gekomen met Afrika. Mijn zoon die zit bij de politie en die bracht met 35 politiemensen een aantal motoren en auto's naar Gambia. Mijn vrouw en ik zeiden, kom we gaan eens kijken en we gaan op vakantie en dan zien we hoe het spul eraan komt. Nou, toen ik daar kwam en ik zag wat ze brachten en ik zag wat voor rotzooi er eigenlijk reed, denk ik van ja, Dat kan beter. dat kan beter. Ja. En vooral in de gezondheidszorg. Ja. Want daar gaan op het ogenblik nog mensen gewoon dood, Ja. omdat er geen fatsoenlijk vervoer is om hen naar het ziekenhuis te brengen of naar een kliniek. Of dat artsen niet bij zijn patiënten kunnen komen, of een week later pas, omdat het lopend moet. En dat bracht u op het idee En om dat daar iets aan te gaan doen. bracht mij op het idee, Ja. eerst bij een andere stichting en naar de hand ben ik zelf begonnen, omdat ik vond dat het ook nog anders kon. En hoe kon het anders? Gewoon alles naar de stichting en daar naartoe op een fatsoenlijke manier. Ik rijd er geen auto naartoe. De auto of de motor die er naartoe gaat, gaat met de boot. Ingekrat, in een container met de boot. Dan ga ik zelf daar naartoe. De chauffeur een opleiding geven. De chauffeur leren hoe die met de auto om moet gaan. Want het allerbelangrijkste in Afrika is dat het spul rijdend blijft. Ja, u gaat heel snel, hè? Maar Ja, ja. U gaat heel snel. Hè? Ja, maar- Ik wil nog even terug. Ja. U heeft geld nodig, neem ik aan. Hè? Heel hard. Hoe verzamelt u dat geld in? Op welke Allerlei manier? manieren. Ik Ja. sta over 1,5 week sta ik op de markt in Maasbracht, dan is het voorjaarsmarkt. Daarna sta ik in echt op de braderie Ja. en probeer op allerlei manieren geld te genereren voor dit doel. Met dit tekentje, ja, zeg maar. Ja, Ja. Ja. En dat proberen we zoveel mogelijk geld bij elkaar te krijgen, dat we de auto kunnen kopen. Want dat is het allerbelangrijkste. De rest, ja, ik zou haast zeggen is peanuts, want ik heb heel veel scholen, of tenminste verschillende scholen, verschillende bedrijven die me willen helpen en dat allemaal voor niks doen. Of Hoeveel auto's, ambulancewagens heeft u al gestuurd? Hoeveel ik rijden er heb, al rond? er rijdt één die ik zelf helemaal heb verzorgd, Ja. er rijden een aantal motoren rond Ja. en ik ben nu dus met de volgende weer bezig, maar ik breng alleen maar op verzoek. Oké, dus Op verzoek. Ik kom niet. Er zomaar gaat in een hele hoop vervoer naar Afrika toe. u komt zomaar niet uit het Wilde Westen, maar u komt op verzoek, gaat u daar materiaal brengen. Maar dan heeft u het geld op een gegeven moment bij elkaar, hè? En dan gaat u op zoek naar zo'n ambulance. Dan ga ik op zoek naar een tweedehands auto. Ja. Via internet, allerlei bedrijven afbellen. Nou, zo gek kan je het niet Maar kan verzinnen. die daar zomaar naartoe of moet daar nog van alles aan gebeuren? Als ik die heb, Ja. dat is dan het belangrijkste. Ja. Dan gaat hij naar scholen toe om bijvoorbeeld mechanisch, motorisch opgeknapt te worden. Ja. De vorige ambulance die ik verzorgd heb, die is in het Connect College, heet het tegenwoordig in Ja. echt. Ja, in echt, ja. Is hij motorisch en mechanisch helemaal in orde gemaakt. Daarna is hij naar Sassenheim gegaan. Zo. Daar zit een plaatwerkschool. Daar is het plaatwerk allemaal helemaal in orde gemaakt, gelast en noem maar op. Ja. Gespoten. Daarna is hij naar Assen gegaan. Daar is hij bestikkerd weer door een bedrijf. Nou, en zo is hij eigenlijk weer teruggekomen. Posterholt hebben bedrijven hebben de bezittingen in orde gemaakt. Er is een organisatie in Apeldoorn waar ik de hele inboedel voor de auto heb gehad. Politie Limburg-Noord
heeft me geholpen met zwaailichten en sirene. En dat is allemaal, kun je dat van dat geld doen wat u inzamelt? Nou, alles wat die mensen gedaan hebben en doen, is haast allemaal gratis. Okay. Omdat ze het nut zien van hetgeen wat je doet. Ja, want ze zien iets wat u doet, hè? Het is tastbaar. Hè? Dat bent u aan het doen voor Afrika. Ja. En dat is wat niet ten nadele van die andere organisaties, maar heel vaak wordt er heel veel geld ingezameld. Dat zult u waarschijnlijk zelf ook wel eens zien. En dan heb je toch zoiets van, waar gaat dat geld naartoe? En met uw actie... Dat is onze grote handicap op het ogenblik. Ja. Er is, natuurlijk de crisis is gekomen. Dat betekent dat mensen gewoon minder te besteden hebben, maar bedrijven ook. Dus als je er naartoe gaat en je vraagt wat, dan zeggen ja, nou even niet, want we hebben het al moeilijk genoeg en terecht. Ja. Maar ook een hele hoop mensen zeggen ook van, wat gebeurt er met het geld? Ja. Want jij hoeft er niet van betaald te worden. Ja. Nou, ik word er niet van betaald. Ik betaal alles zelf. Ja. Ik betaal mijn reis zelf, mijn hotel zelf, alles. Ja, maar dat heb ik er al uit begrepen en de auto die er naartoe gaat, of het vervoermiddel wat er naartoe gaat, dat wordt op en top afgeleverd. Het is niet zo dat hier een of andere oude sloper er naartoe gaat. Nee. Maar waar die mensen dan een heleboel problemen daarna mee krijgen. Ik heb één ding daarbij, omdat er zoveel rotzooi rijdt. Heb ik op mijn site staan dat ik mensen ook wil helpen die een fatsoenlijke auto zelf er naartoe willen brengen en of geven ze aan vrienden of weet ik allemaal, dat in ieder geval heel langzamerhand die voertuigen iets fatsoenlijker worden dan dat ze nu zijn. Ja. En dat heb ik eigenlijk erbij gedaan omdat ik me gewoon erger aan de rotzooi die er naartoe gebracht. Die heeft dan zijn auto klaar, dan brengt u hem zelf? Die gaat met het schip in de container. Ja. Ik ga er wel zelf naartoe om de auto af te leveren. Dat is dadelijk ook zelf de reis. Maar dat doe ik gewoon om dan de chauffeur in een week tijd te leren rijden met de auto en hem te onderhouden. Want onderhoud is in Afrika het allerbelangrijkste. Het is veel leert hoe hij de auto moet onderhouden. Ja. Zeg maar. Want als er wat kapot gaat in Afrika, onderweg bij zulke mensen, dan laten ze het staan en gaan ze verder lopen. Ja. Mooi verhaal, meneer Van Duin. Mooi verhaal. We konden met u volgens mij nog uren doorpraten. Maar ik wil u wel de kans geven dat u misschien nog heel even aan de mensen thuis een oproep doet. U bent nog bezig met een nieuwe auto, geloof ik. Hè? Ik ben bezig met een nieuwe auto. En daar heeft u nog steun voor nodig. En daar heb ik nog heel veel steun voor nodig. En daar kunt u nog een oproep voor doen. Nou, graag. Als de mensen op de site van www.wielsvoorafrika.nl kijken, daar zien ze het verhaal staan en daar zien ze het bankrekeningnummer staan. En als ze daar wat op zouden willen storten, zodat ik in ieder geval eindelijk de auto kan kopen voor de kraamkliniek waar ik nu mee bezig ben. Die bouwen de mensen daar zelf op het ogenblik, met hulp vanuit Nederland. Dan kan ik weer ervoor zorgen dat er mensen gered worden. Toch nog heel even over die kraamkliniek, nog heel even kort, dat is heel erg belangrijk. Hè? Ja. Wat ik begrepen had, hè? Dat die tijd heel erg kostbaar is om zo snel mogelijk mensen die naar zo'n ziekenhuis te brengen. Helaas, de vrouwen in Afrika is nog heel veel, die zijn vaak nog besneden. Dan zijn ze op het land nog bezig met, ze doen niet zo gek veel, maar als ze nog werken, dan werken ze op het land tot het laatste toe. Dan krijgen ze weeën of het vruchtwater breekt, ik weet allemaal niet precies hoe dat gaat. En dan moeten ze naar een kliniek toe, want alleen kunnen ze die bollen werken. Dan is het of gedragen worden, of als ze mazzel hebben, een kruiwagen of een ezelwagen. Of de ambulance van Wheels for Africa. Als het goed is, is de ambulance van Wheels for Africa daar dan om ze op te halen. En dat is eigenlijk zo opgelost, hè? Eigenlijk wel. Dus als nou alle mensen in het uitzendgebied van TV11, als ze allemaal 2 kwartjes geven, hebben de auto bij elkaar. Ja, en dan zorg ik ervoor dat hij daar komt. En dan kom ik nog een keertje terug om te vertellen hoe dat gegaan is. En dan, kijk, dan dank u voor de komst naar de toon. Dank u wel, meneer Van Duin. Ja, mooi verhaal. Ja.